Kunstencentrum houdt workshops. Pop-up trend in supermarkt. Het is vandaag 16 oktober, dit is het PLMA-journaal. Het is een Amerikaanse trend die is komen overwaaien naar Nederland en inmiddels ook in Venray is neergestreken. In de Plus supermarkt popte woensdag een voorlopig eenmalig restaurantje op. De menukaart in dit zogenaamde pop-up restaurantje bevatte niet alleen de favoriete gerechten van de chefkok. Ja, we gaan dus gerechten die klanten hebben uitgekozen bereiden hier in de winkel. Onder begeleiding van een professional, onze eigen Jan Kremers van de Boorgaarden in Gijsteren. En we laten daarbij nog eens zien hoe je ook op een andere manier en op een relatief makkelijke manier er iets heel speciaals van kunt maken. In de Randstad is de combinatie van kleine restaurants en supermarkten erg in opkomst. In de Randstad zie je er steeds meer. Inderdaad, wijs maar aan welk stukje vlees je wil en we bereiden het voor je. Je krijgt er meteen ook een goed glas wijn bij. Ja, dat zien wij heel langzaamaan opkomen hier in Nederland. Overigens is dat in het buitenland al veel groter. En of dat dan hier in Venray ook gaat gebeuren, dat is vraag 2. Maar de tijd zal het leren. Het doel van dit pop-up restaurant was vooral om een set te creëren voor een nieuw televisieprogramma dat binnenkort op PLMA's TV wordt uitgezonden. Ja, we gaan weer richting de kersttijd, waarin mensen toch op zoek zijn naar iets speciaals, iets net even wat anders dan anders. En daarin adviseren wij ieder jaar. Ja, dit is dan een andere methode om de mensen ook te adviseren hoe ze met het kersteten om kunnen gaan. Er komt ook een speciale kerstuitzending in december. De gelukkige klanten die hun gerecht mochten laten bereiden, genoten in ieder geval met volle teugen. Kunstencentrum Jeruzalem verzorgt samen met The Bee een aantal workshops. In 2 weken tijd komen 180 kinderen van de groepen 7 en 8 naar het jongerencentrum om met de disciplines van het kunstencentrum in aanraking te komen. Het kunstencentrum is volop in ontwikkeling en heeft een duidelijk doel met deze activiteiten. Ja, we willen heel graag dat de scholen weer naar het kunstencentrum komen. Dus we laten ons graag zien dat we er zijn. En dit is een van de dingen die we doen. We nodigen kinderen uit om kennis te maken met de activiteiten die we hebben op het kunstencentrum. De jeugd moest flink aan de bak in 3 groepen. Nou, we hebben hier workshops gehad de hele dag met verschillende scholen met het thema Raar maar waar. Dit thema, raar maar waar, wordt ook gebruikt in de kinderboekenweek. Raar maar waar, je gaat dingen doen waar kinderen normaal gesproken niet zo snel aan denken. Dus we gaan onze beeldende capaciteiten en onze muziekcapaciteiten en danscapaciteiten anders inzetten. Dus dat het raar maar waar is. Vandaag heb ik een hip-hop workshop gegeven op een wel heel apart nummer. Ja, maar het was een kinderliedje. Waarom dat? Ja, het was inderdaad een kinderliedje. Daar heb ik eigenlijk specifiek voor gekozen, omdat het altijd zo voor de hand liggend is, om bepaalde muziek bij bepaalde dansstijlen te gebruiken. We hebben een hele felle, rauwe hip-hop dans gehad eigenlijk. En dat op een kinderliedje. En dat vond ik heel erg raar. En dit resulteerde onder andere in een hip-hopdans op het lied Hoofd, Schouder, Knie en Teen. Via een tablet digitale graffiti op de muur spuiten en een bijzondere percussieles. Bo en Pleun van de Petrus Bandenschool hadden in ieder geval hun eigen voorkeur voor de leukste activiteit. Ik denk het op de muur tekenen met de tablets. Ja, dat en het dansen wel. En waarom vonden jullie dat het leukste? Nou, je mocht gewoon een beetje af gaan spreken en een beetje tekenen. Het dansen vond ik omdat het heel actief was en het tekenen op de muur omdat je dat nooit doet. Het thema Raar maar waar is ook de reden dat de workshops niet in het gebouw van het kunstencentrum werden gegeven. Waarom zouden we het niet op zo'n mooie plek doen als hier? Het is anders. Kinderen zouden ook deze locatie leren kennen daardoor. Het mes snijdt aan 2 kanten, voor de Bee en voor ons. De enthousiaste deelnemers krijgen de mogelijkheid om op een later tijdstip een gratis proefles te volgen. We hebben heel veel te bieden. We hebben een prachtige dansafdeling, we hebben een hele grote muziekafdeling en een hele mooie beeldende kunstafdeling. En dat hebben we allemaal in huis en de mensen mogen dat gerust weten ook.
zover dit Peel en Maas Journaal. Deze uitzending wordt herhaald tot en met morgenavond 6 uur. Zaterdagavond om 7 uur is er een eerdere aflevering van Venray van Toen te zien. Deze keer in het teken van Meerlo Wansum in 1969. Weer of geen weer, bij ons is het altijd vakantieweer. Vannacht bestaat de kans op motregen. Het blijft bewolkt en zo'n 5 graden. Ook morgen blijft het bewolkt en is er kans op een regenbui. Mocht de zon weten door te breken, dan wordt het maximaal 10 graden. Voor zondag ziet het weerbeeld er hetzelfde uit, echter met een maximumtemperatuur van circa 12 graden. Een heel fijn weekend gewenst en graag tot dinsdag.